Goeie. Goeiedag. Waar ben je allemaal dwaande? Ik ben bezig met mijn oude motor. Wat een mooi ding. Ja, hij is van 1951. En ja, het is voor mij een beetje nu de handronde hobby. Je bent nog vol meer van die dingen. Ja. Want jouw spar je ze, of? Ja, ik keep je oude dingen op en die restaureer ik meestal. Ja. En wat vind je hier zo mooi al? Waarom doe je het? Ik ben mijn leven begonnen met motorrijden. Met een mono BMW en met een eencilinderke. En dat is altijd een beetje hingen blijven. Ik heb wel oude motors, wel meer motors, maar ik wil altijd wel eens een mono bij waarom. Je shirt er ook wel wat uit als een stoere motorrijder. En jawel. Dat is wel leuk, nou? Ja. Dat is zo, ja. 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 Maar je hebt binnen dus nog volle meer. Ik ben nog vol meer van deze, ja. Mooi, we even binnen zien. Ja, natuurlijk. Kom even mee. Ja? Want jouw volgende val je wij. Oké. Nou, dit is de ruimtewerk ontsluiteling ben altijd. En hier staat de rest ook wat. Hier staat nog een mono, nog een mono en nog een mono. En er staat nog een zijspansje. En hier lezen wat onderdelen. Dat mag binnenkort weer aan de gang. Die zit ik weer helemaal in kan er zetten. Dus jouw bouw is ook nog echt zelfs op? Ja, ik bouw ze echt zelf op, ja. Ik had dit helemaal en dat wat uit, dat had ik kocht in onderdelen. En dan moet dat compleet wezen, zat ze zeggen, maar als je dan bezig bent, dan komt tot ontdekking dat het lang net compleet is. Nou, dan heb je eerst weer de scharrel in om dat spul al hier op te zitten. En hoe lang duurt zo'n proces van in je motor? Nou, dat kan best wat een heel hier door. Ja, als je onderdelen aan het zieken bent, en dan kun je ze net vinden. Want ik had nou een oude frame gekocht. Daar heb ik echt 2 jaar om zocht. In binnenlaan en buitenlaan. En ik ga me eindelijk vinden kennen en eindelijk kepen kennen. En nou begin ik dan weer verder te bouwen met die motor. En ben je wel gauw eens even te toeren? Ja, ik ben wel eens even te toeren met dit spul. Maar dat bleek wel in de buurt. Want het richt net en het remt voor geen meter. Het is al hier wat spul. Het is al hier van begin jaren 50. Ja, toen wie de techniek nog net als nou. Ja. Dus wat dat dan gaat, je hebben ze net voor het rijden? Nee, ik ga ze net voor het rijden. Ik ga ze echt. Ik keep je troep op. Ik maak je er wat moois van. Nou en ja, klaar is het. En dat is de bedoeling wat. Ja. Nou klinken ze waarschijnlijk echt prachtig. Ja, ze zijn heel mooi geluid in, hè? Ja, prachtig. Ze zijn heel mooi geluid in de motors. Zoen je voor u dan misschien toch even een lietstikje rijden willen? Zullen we dat doen?